Zo. Bestellen. En we willen ook graag een deukje in het hoofd zien. En we willen een hoofd zien dat het Friese ook echt onderscheidt. Ja, we willen ook een hoofd zien met kleine oortjes, grote ogen, een sprekend oog. Oortjes die een beetje naar elkaar toe neigen, dat willen we ook in het raster zien. Wij weer rustig, dames en heren. Open die kent de uitgang. Vader, Zielens, Raaien, Rasti, Zeist. We zijn ze in de richtingen opgevallen door zijn prima manier van draven. Voorbeeldige instelling in alle drie de disciplines. 2020 vooral de kampioensverlens van de Vader. Dat was zelfs de jonge Waanderreservekampioen op de centrale keuring. We zagen ook weer sterhengsten in de eerste richting. Stotterij Wisser Drachten, daar is hij beschikbaar voor de vakkerij Wander 512. Twee zonen van Wander aangewezen voor de voorrijdagen. Mensen, het is nu al mooi. Nu al weet je waarom je hier gekomen bent naar de hekstekeuring van het KFPS. Dat is puur genieten. Komt die nog een keer. Wander 512.
even, dames en heren, uit volgorde. We hebben nog niet helemaal afgerond. De jury wordt al zenuwachtig. Die 516. Vallen de nakomelingen van namelijk op. De goedgekeurde zone gehuldigd als winnaar van de Silver Bowl. Beschikbaar bij Mexizon Hens Woude Onderworm is Name 492. Een fenomeen, dames en heren, binnen de AFS heksenstapel. Vorig jaar, paard van het jaar. Nog één keer voor Nane 492. Voor Nane 492. Tine 501. Mathies 504. Jemme 500. Teun 505. Marcus 491. En Menne 496. Dames en heren, Jurre 495. Er is een jockey via Triple A, dat van Martinez 539.
Waar in draf en galop het meewerken de Verenigde Karakter. Beschikbaar bij stal Shalom Jorret, de AAA-hengst Hielke weg 3-0. Vullens leek een goede scoring. Centrale keuring hengstenkampioen was een zoon van Hegge. Beschikbaar bij stal van de Kadiet Sint-Johannesla. Hegge krijgt tegen hier de kampioen van 2022. De mensen gaan weer staan. Dit is mooi. Dit is de keuring. De keuringen. Eens per jaar. Hier in het WTC Expo Leeuwarden. En kijk, ze is bewegen. Kijk, ze gaan. Kippen. Weg. 3-7. Martinez. Weg. 3-9. Naar rechts. Van voor naar achter. Van links naar rechts. Bekendmaken. Reservekampioen. Hengstenkeuring 2024 wordt een hengst die heel compleet is, die heel sterk gebouwd is en voor zijn jonge leeftijd al heel veel laat zien. Martinez 539. Mooie! Dat is de jeppekampioen. En dat betekent dat dit jaar de jeugd het stukje overneemt. Kampioen van de hengstenkeuring 2024 wordt een hengst die zoveel souplesse laat zien, die zo goed op het achterbeen kan komen, die in de wendingen heel goed in het ritme blijft doordragen. Daarmee heeft hij zich heel erg bij ons geïmponeerd. En daarnaast heeft hij een grandioos modern voorkomen. Kampioen van de hengstenkeuring 2024, Jeppe 537. En natuurlijk nog één keer applaus voor die andere twee koppers. Nog één keer voor Johannes 484 en Timon 503. Hier de kampioen. We gaan staan. We staan al. De Jeppe, weg, 3-7.
Het eindigt met de kampioenskeuring. Nog één keer wat luider, nog één keer met z'n allen. Voor de kampioen, Jeppe met 3-7. Martinez met 3-8.